spaziert. Ja, maar het is wel lacht. Wie spaziert? Zin is al op. En krak achter die bimpjes is, die zin. Mama, hoe moet je dan? Dus... Ja. 3, 2, 1, kom. Welkom bij de Chill TikTok Race! Oké, ik heb precies aan waar zij binnen. Dus zij rieden... Ze gaan net naar Gautum, denk ik. Wij wel. Ik heb even schoen hebben alweer hinnematten. Ja. En ik zoek een volgorde. Gautum tegen Wergen, Watten, Gautum, of Grauw, Akrum, Raart. Dus Jesse weer Tjom, Skannegautum, Snits. Maar zie wat ik voor je heb. Ik ga een route uitstippeld. Al van tevoren. Van Jeste dan. Just de Joen. We gaan naar Stiens. En vanuit Stiens kunnen wij een hele mooie route om de autobaan. Oh ja, ik zie Sint-Anne, Sint-Anne-Prochie, Belsum. Sekswieren. Oh, Ja, daarom. goed. Ja. Ja, dat is ik zelf. Ik ken ik naar Heerenveen dan. Heerenveen is wel grut, dus dat is dan denk ik net zoveel punten. Nee, dat is wel minder punten, maar daar ben je misschien wel... Hey, we zijn Wergen. Werken. Wergen? Oh, en nog een hele andere route dan. Is Hele mooi. oude route. Mooi. Oké, Gautum. 50 punten. Let's make a TikTok. Ja, hey Shem, wat is even een goed voorbeeld? De mast steeds maar, ja, als Toon films, de mast als steeds maar dat toontje komt van Ja. mast even een lied stikje van maar de camera. Oké. My back hurts like a cat. My position couldn't stop. You were hitting me. Shouldn't cry, but I love it. Start walking. Superleuk! 50 punten. We gaan weer door. En nou heb ik Gautum 15 punt. Wat? Heel koud. Oh, ik ben al... Wat vindt die stiers? We willen al die stiers. Snel, snel. Video Maar wij snel. hebben tactiek, want wij gaan wat verder. Oh ja, Vast. oh En ja. dan gaan wij de eerste TikTok opnemen. Go! Hup, hup. Ja. Hoppakee. Oh, lekker warm. Ja, Oké, ja. gaan we. Ja, daar hebben we hem. Ja, oké, door. En... Wacht. Shit. Oh, ja! Wacht. Ja? Ja, ik heb het briefje. Oké, wat zit er op? Oké, wat zit er op nummer 12? Sint-Anne. Sint-Anne. Mooi tegen. Oeh, groen. Kunnen we in één keer door? Ja, 15! Joehoe! Niks hem, dan hebben we gewoon. We zijn al maar 2 minuten bezig en dan hebben we al 30 punten. Sa. Ze hebben onder 10. Nee. Ja. 3, 2, 1. Ik ben ergens. Maar waar? Wie is het? Let het weten. Cool! Ja, ik hoop dat mensen het weten. Oh nee. Techem. Tegen. 15 punten. Lekker. Zij binnen wel vlug. We hebben wel heel veel, maar ze hebben heel veel dwarsmensen achter elkaar, hè? En wij pakken ze wat via de voet, maar ja, dan kunnen ze niet meer laten hier komen. Nee. Wij pakken al die lietse dikjes en hun hebben die grote dik. Ja. Dus misschien moeten wij als obstakel wat ze hebben, als ze die hoek omgaan, dat is al die grote dik. Want steeds van de eerste obstakel is alleen maar lietse dikjes. Maar dat kennen we op het einde niet wel. Ja, maar het is wel zonde dat we dat nou net in hebben, want hun hebben dat ik net in. Ja, dus straks moet zij het ik nog wel jedden. Maar die 4 punten die kunnen we vers missen. Ja. We hebben al 30, dus. Hey joh. Shit, het heftrucje. Wat doet hij zo met hier? Ja. Hij zien ochtendrondje. Kun je hier een beetje goed kunnen denken? Ja, misschien wel. Ik heb misschien wel wat vol worden. Ik ben hier stallen. Sint-Anne in de Stallen. building. Ja, maar waar geven we de TikTok-foutje? Nou, gewoon hier in de hoofdstraat denk ik. Ja. Zie je hier. Parkeren we hem Met hier voor het koers. Waar ben je nou? Gemeentehuis, het beeld. En wist al waar het is? Lid en witte in de reacties. We hebben hem. Oké, We hebben hem. We hebben hem. Oh, ja, ik heb het verlies. Oh, nee.
dat is een leuk woordgrapje dan. Waar ben we nou en waar gaan we beginnen? Ja, bedoeld. Waar ben ik nou en waar gaan we beginnen? Chill. Volgende. Volgende is Belgium. Belsum. Belgium. En dan kunnen we bij TDF. Oh ja, handig. Oh, Goiske. Goiske had Wat hebben ze? werken. Oh, werken. Ja, dat, ze winnen al in de buurt, hè? Ja, Maar wij ik zei binnen- al, hè, werken. Oké, dus hun zitten in, Zit Anne? dat is Boppenlauwert. Ja, dus daar gaan wij net heen. Ze kunnen richting Drachten. Ja, prima. Oké, is denken. Eerst denken. We kennen weer. Belsum. Allee, wer. TDF. TDF, we pakken TDF. Dan kunnen we De- mooi vol parkeren. Ja, oké. Dan gaan we. Gaan we. Hey Rob Tiel, heeft er zin in een feestje? Ja, maar als die van ik wil chillen is het geen probleem, want ik kan er wel heen, want ik kom net alleen van ik ga limonade en dunkers. Ik ga limonade en... Dumkes. Dus jongens, waar ben wij nou? Het is heel bekend. Voor een feestje? Ik ben er klaar voor. Yes, we hebben. Perfect. Belgium. Belsum en Onai. Fretje. Oké. SV Sparta. Als het door de camera zat dus en dan tijdens het filmen omdraait en dan iets uitzoomt, dan doe ik een handstand en dan stap ik uit die handstand en dan ziet het er denk ik heel leuk uit. En dan doe ik gewoon een tekstje bij van waar is deze voetbalclub? Ja? Wacht even. In a minute, I'ma need a sentimental man or woman to pump me. Nee, ik doe het zo. Oké, het eerste obstakel. Nou, ik dacht eerst van, nou ja, die appels. De appels. Voor de appels. Maar ja, wie heeft nou zin in wachten voor die appels? Ik. Nou, je is nou lekker Ik die zit in een appels appel. En nu zonder Google Maps. Ik denk dat het echt wel goed, want ze zit nou in die hoeken. Als ze denk ik net weten hoe en wat en waar. Of ze wat te slim is bij iemand die in de buurt binnen en dan zei 16 kaart. Oké, Goiske. Warten 20. Ja, maar waar is die 20? Warten niet 20. Dus die doet het. Hey Gijske, wat voor challenge hebben we nou, joh? De eerste challenge, ja. Ik denk of de burpees of een TikTok maximaal onbekende. Dit